220 rieders kwamen in actie om geld op te helpen voor de Nierstichting. Onder haar alle oud-winners van de tocht van 1941. Ook de 9-jarige nierpatiënt Jens Poortstra uit Sint-Niekriet. Het doel is om €150.000 op te helpen om een draagbare keusnier te ontwikkelen. Schaatsen is een echte Hollandse sport, een echte sport voor doorzetters. En nierpatiënten zijn ook echt doorzetters. Mensen realiseren zich niet vaak hoe zwaar ze het hebben in het dagelijks leven. En daarom willen we ook een nieuwe kunstnier, omdat hun kwaliteit van leven echt slecht is. En dat moet gewoon beter. Na het rieden gingen de deelnemers onder de tocht van 86 naar het Reetriedersmuseum in Hielpen voor de Oversterrenreunie. Hoe is het toch mogelijk, die kracht in dat kleine mannetje? Hij gaat maar door. Evert van Bentum op weg waarschijnlijk naar nieuwe Elfstedentochtroem. Dat wie 25 jaar lang. Jood binnen de 30 mannen en 3 vrouwen die het eerst door de finish kwamen bij de reunie. Ook Oversterrenwinnaar Evert van Bentum kwam speciaal uit Canada. Nou, je moet toch momenten kiezen dat je terug gaat naar Nederland. En Elfstedentocht is toch eigenlijk een heel belangrijk onderdeel in mijn leven geworden. En, een heel fijn deel van mijn leven. En ja, daar wil je toch wel bij zijn. De orenriederswestjen is voor de meesten als het weeromsjen van vreun. Ja, hartstikke leuk. Je bent allemaal wat ouder geworden en die heeft dit en die heeft dat meegemaakt in zijn leven. Want ja, je bent toch 25 jaar verder. Maar het valt me op dat er heel veel niet meer schaatsen. En op Sandai komt alles van doel bij Boppen. Jammer dat ik hem net won heb. Dat komt als eerste boven, maar ik ben heel trots op mezelf dat ik dat er deel zet had, zeg maar. Gewoon als individu. En de wordt ook dreamt hoe de toekomst. Ja, absoluut. Ja. Het is altijd zo van, ja, dan bellen ze al vanuit Nederland. Ik zie het ook wel op internet natuurlijk. Van, het vriest alweer. En ik train eigenlijk niet meer. En dan begin ik altijd weer. Ik zou fietsen in de kelder in de basement staan. En dan begin ik te fietsen, hardlopen. En ik denk, ik moet toch een beetje in vorm komen. Ja, ik ben lid en mijn zonen zijn ook allemaal lid. En als het gauw de Elfstedentocht is, dan proberen we hier op tijd te zijn.